Welkom dames en heren, this is a full moon voor de STIER MAAGD STEENBOK mensen. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Nou, dames en heren, we gaan even zien en recognize wat play in deze full moon, wat komt uit, wat jullie wordt alert, oké? De energie van dood is hier transition. Transition come up, data en informatie come out, emotional, and transition with heleboel geld. Mensen nou recognize wat een ramlief boodschap person heeft gedaan, moeilijkheid met some sort of a problematic situatie, en Leeuwman have creëerd heleboel problemen. Corporation now is van op de hoogte dat Leeuwman have heleboel geld genomen om de volste benodigheid. Dus het is met data en informatie dat is boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte en recognize hoeveel een leerman heeft verdiend van een corporation, institution of een ondernemer. Dat was niet van ze. Data en informatie komt uit en mensen nou recognize dat een maakman het collaboreren met een Leo om te creëren some sort of a chaotic situatie. Mensen nou recognize dat een jong maag Leo of Steenbok. Dus sommige van jullie hebben mee te maken met deze leerman. En sommige van jullie kunnen samen met deze leerman. Dus als je bent een man of een vrouw tussen de leeftijd van 25 en 50. Een heleboel data en informatie. Als je recognize 8 is over documentatie informatie. Dat jullie maagman hebben aan een Leo gegeven. Een Leo dat je doet zaak met. Mensen recognize dat jullie maagman hebben access data en informatie van een corporation institution en hebben het aan een Leo gegeven. En nu het komt allemaal boven water omdat mensen recognize dat sommige van jullie het gecollaboreerd with some sort of a zaak. And it affect jullie maagmensen, maagmannen, zaakmannen. Je hebt echt een problematische situatie, omdat some sort of geheim, business geheim met een Leo is nou boven water gekomen. En ik zie dat jullie krijgen heel veel geld terug van wat is gebeurd. Communicatie komt, dat er eind komt met een problematische situatie, omdat mensen is nou van van op de hoogte gekomen en recognize met some sort of data en communicatie, recognize a situatie. So communication, Mercury, communicatie, lever op data en informatie en mensen is nou van op de hoogte en recognize wat is gebeurd, oké? Dus het is een situatie waar sommige van jullie hebben probleem en je zit het probleem op te lossen. Je zit data te sturen, informatie te sturen, 2 keer, 3 keer data te sturen, uitlegger. En iemand zit zo te spelen, zo het is ja, de data en informatie. Je bent zo, het is ja, het is makkelijk om te zien. Als je wil gewoon zien over de uur en de situatie, daar kan je zien. Daar is de website, daar is de dit, daar is de dat, daar kan je zien. Ik moet heel veel acquisitie maken van mijn website. Ik doe werken veel uren. Dus het is een situatie waar iemand probeert gewoon de wol van onder je voeten om te halen. En je bent zo, het zegt, oké, ik heb alle data en informatie 2 keer te opgeleverd. En ik heb duidelijk uitgelegd wat is hier aan de hand. En duidelijk is het mogelijk dat jullie kunnen kijken als iemand anders hebt. Dat is hetzelfde data en informatie. Want obviously, daar is iemand anders dat gebruikt hetzelfde data en informatie en mijn identity. Of een identity of iemand anders. En al je moet doen is cross control van data. Dus is een situatie dat je denkt, ja, oké, dus je hebt access de informatie
En je gaat even aan mij vertellen dit en dit en dat. Maar als je bekijkt de informatie, dan kan je even controleren hoeveel euro is aan de project gewerkt en wat. Acquisitie, dames en heren. Als je hebt een ondernemer, je bent 24 uur bezig. Oké? Ook als je hebt een webshop. Omdat je moet kijken iedere keer dat een order is geplaatst. Dat moet je echt gaan kijken. Wanneer order is geplaatst. Wat is gebeurd. Oké? En mensen denken dat een ondernemerschap eind op 5 is geen 9 to 5. Oké? En daar zijn veel mensen dat kiezen voor ondernemerschap vanwege dat ze recognizen de 9 to 5 dagelijkse. Dat het is een situatie dat mensen wacht even niet aan een 9 to 5 job, maar gaat voor zichzelf even beginnen. Dus ik zie dat ondernemer krijgen echt wel probleem. Als je hebt gekeken, ook in de corona, dat ondernemers, dat moeten gesteund worden. Grote bedrijven krijgen gesteund, maar ZZP'er krijgt eigenlijk geen steun. En ze is altijd, ZZP'er krijg ik de moeilijkste, vanwege door ZZP'er moeten echt gaan laten zien. Ja, het is makkelijk. Je moet er gewoon aan de mensen website om te kijken. Er zijn sommige mensen dat hebben 5 tot 9. Ze komt thuis, ze maakt ze eten en ze gaat even door. Er zijn sommige mensen dat weten dat ondernemerschap is niet moeilijk. Het is niet makkelijk. Het is 24 uur dingen. En ik zie dat iemand recognize. Jezus, oké, dus ik heb de juiste dingen gedaan. Ik heb alles opgegeven. Ik leg me alles uit. Maar nog steeds is er een probleem. Is het dat iemand snapt niet hoe het werkt en hoe het zit in elkaar. En het is een situatie waar ik zie dat iemand heeft dagelijks informatie doorgegeven, uitgelegd, punt bij punt. En nog steeds krijgt ze effect daarom. Dus ik zie dat er iemand recognized, dat iemand zit gewoon een situatie tegen te werk of een situatie dat degene heeft geen verstand van wat ze zit om te doen. En je zit daar en zegt, ja, maar hier is de data en informatie. Ik heb er niks achter. Hier zijn alle data en informatie. Hier is de data en informatie. Daar heb ik uitgelegd, daar heb ik doorgegeven, daar ga ik. En mensen nou gaat er even recognize. En ik zie dat sommige van jullie is zoiets als, Jezus, nou ik heb de juiste dingen gedaan en ik krijg gewoon het op mijn bek. En jullie ben zoiets als, nee, het klopt niet. Het is either iemand zit hetzelfde data en informatie door te sturen. En heb mijn informatie. En dat is een situatie waar ik zie dat sommige van jullie hebben erg opgegeven. Iemand is aan mijn computer. Iemand heeft mijn data geaccess. Iemand heeft mijn data gecopy. En ik zie dat jullie gaan zeggen, kan je alsjeblieft cross-kijken om te zien als mijn data en informatie is gebruikt bij iemand anders. Want dames en heren, is een makkelijke situatie. Als je hebt een ondernemer, het is zo easy en dat is waarom ik zeg, mensen moeten polsbox krijgen. En het probleem is dat je privé-informatie kan worden. En als iemand is aan je computer en wil je kwaad doen, mensen doen het. En het is een situatie waar ik zie heel veel van jullie mensen, luister nou, ik weet dat ik doe de juiste dingen, ik heb alles opgegeven. Nou, het is niet mijn probleem om te helpen je het uitzoeken. En het is een situatie dat je denkt, ja, iemand anders heeft het uitzoeken en heeft het goed rechtgezet. Wie en waarom kom je achter nou om te access is wat je hebt geen verstand van. En ik zie dat sommige van jullie gaan nou recognize dat iemand zit daar achter te helpen iemand anders om iets uit te krijgen. Mensen gaan recognize hetzelfde data dat je hebt is hetzelfde data dat iemand heeft. En je resolve een situatie, oké? Alright, we gaan even kijken naar de zonnemensen. Zonnemensen, we zien dat je bent zeer emotional vanwege doordat je recognize
dat eindige ondernemer om geld dat hij moet had krijgen, je had de geld nodig krijgen. En mensen gaan nou recognize dat er ramely of boodschap de person een eind komt voor deze person, omdat deze person have access data en informatie dat was voor jullie en heb het gebruikt om heel veel geld te verdienen. Mensen nou recognize dat deze ramely of boodschap de person create heel veel moeilijkheden en problematieke situaties. En een corporation institution now recognize that deze person create heleboel problemen. Dus als je recognize the end voor een ramely of boodschap de person, omdat mensen recognize de geheim en hoe deze ramely of boodschap de person creëert heel veel moeilijkheid en problematieke situation in a corporation institution. Van deze corporation institution kan recognize dat die informatie dat een Leo heeft, een Leo gaat deze informatie van een maag krijgen. Dus heel veel van jullie gaat nou recognize dat een maag, jullie maag had geholpen een ramely of boodschap person om heel veel geld te verdienen out of a corporation institution. En mensen gaan nou recognize dat jullie maag zit iemand te steunen om heel veel geld te verdienen. En ik zie verdriet, omdat de data nou is nou boven water gekomen. En die gaat recognize dat twee mensen hebben hetzelfde data en informatie. En mensen gaan nou recognize dat deze person, jullie harde mensen sprak de waarheid, dat je data en informatie was geduplicate en gekopie. Maar nou mensen recognize hoe een Leo-man hebben heel veel geld kunnen verdienen. En een corporation nou stond stevig op in zijn schoenen tegen een Leo-man om geld terug te sturen. Omdat die recognize dat een Leo-man gebruikt data en informatie in je bedrijf of je ondernemerschap om te verdienen daarvan. Dus een eind, omdat is zeer emotional voor jullie aarde mensen, omdat jullie aarde mensen gaat nou recognize dat je bent een dupe, en deze person have creëerd zoveel problems en illusie rond je leven en creëert een heleboel problematische situaties. Dus ik zie dat jullie stiermensen, STIER MAAGD STEENBOK mensen staan stevig in je schoenen en zeggen nee, dit moet worden opgelost en behandeld door deze problematische situatie, omdat het is een situatie dat ging voor een heel lange tijd. Als we kijken de moonmensen, we zien dat jullie maagdmensen, a corporation gaat recognize dat jullie maagdmensen had hetzelfde documentatie en data als je zakelijke partner, en mensen gaan even recognize dat jullie maagdmensen had some sort of a data en informatie doorgegeven aan een STIER MAAGD STEENBOK of een Crave en een Leo. Vanwege dat mensen nou recognize dat jullie maagdmensen hebben data en informatie en een Crave en een Leo gegeven in some sort of ondernemerschap. En recognize dat jullie het gedragen die hetzelfde data en information. Dus problematische situatie komt op voor jullie maagdmensen. Vanwege dat mensen is nou van op de hoogte. Voor de rest van jullie zijn oké. Maar jonge mensen dat hebben access, data en informatie en geven het aan een Crave en een Leo, is in een heleboel problemen. Op de workfloor komt problematische situatie voor een Crave en een Leo, want mensen recognize dat een Crave en een Leo gedragen dezelfde documentatie en informatie. Geheim, some sort of a geheim is nou boven water gekomen. Communicatie en een maag, een tweelingmens, gaat even duidelijk vertellen de geheim van wat is gespeeld. Tweelingmensen gaat nou recognize dat een Crave en een Leo gebruikt zich om iets te doen dat was niet door de bocht. De geheim is nou uit en de maagdmensen gaat nou achterkomen wat precies is gespeeld in een corporation institution. En hoeveel geld dat was doorgegeven aan iemand anders. Oké? Dus het is een situatie waar heel veel van jullie kunnen krijgen, geld komt terug. Want je ziet 10 van Pentacles dat het eind voor een Leeuwman, omdat de Leeuwman nemen. En ik ken, voor sommige van jullie is een Leo, voor sommige van jullie is een Ram. Neem heel veel geld door het verbruiken van
ondernemerschap, data en informatie of een ondernemer. En mensen nou recognize dat deze mensen, een crave, hebben een heleboel geld genomen aan de volste benodigdheid. Dus heel veel van jullie nou kom achter en recognize dat ik crave zit jou op te lichten en je ondernemerschap op te lichten. En hoe ze hebben het gedaan is dat ze krijgen hulp van een maag en een Leo om dit om te doen. Ik kom tot een eind. De 5 van zwaarden, communicatie is hier. Een eind is hier. Een zeer emotional timeline voor heleboel voor jullie. Vanwege doordat ik een emotional in een positieve manier, omdat nu eindelijk mensen is nou van op de hoogte en recognize wat was gespeeld en hoe mensen kun je aan je ondernemen opgeleid. En mensen gaan nou recognize dat heleboel data en informatie was geaccess. En daar komt ze achter wat is gebeurd met sommige van jullie aan je ondernemerschap. En het wordt rechtgezet. Dus problemen voor een maagdman, omdat de maagdman en de crave hebben heleboel geheim samen. En mensen nou recognize, either deze mensen werk samen of creëer some sort of a probleem voor jullie op de workfloor of thuis. Ik ken een relatiesituatie, maar het is meer zoals is kennis, vrienden, zus, broer, creëer heleboel illusion. En nou, het komt even bovenuit, oké? Dus, ik wens jullie een zeer positive alignment of energy. Ik hoop voor jullie de beste. En ik recognize dat deze problemen dat jullie hebben, wordt in deze full moon opgelost. Namaste, tot de volgende keer.